De snor is een bijzondere zangvogel die je kunt horen zingen, nu, in deze tijd van het jaar, in moerasgebieden. In moerasgebieden met uitgestrekte rietvelden. Nou ja, zo groot hoeft dat rietveld nou ook weer niet te zijn, want ik was dit weekend in het Kraaiennest bij De Lier in het Westland. En daar tussen de kassen, ja, daar bevindt zich ook nog een postzegel natuur met wat rietkragen, brede rietkragen. Ik hoorde daar zelfs nog een roerdomp hompen. En daar zaten een paar snorren te zingen. Ja, kijk, ik heb hem hier in beeld. En je ziet hem zingen. Hij schudt zijn kop heen en weer. En zendt zijn signaal naar alle kanten uit. En ik stel me zo voor dat hij ondertussen ook luistert. Of een andere snor zijn zang beantwoordt. En dat gebeurde ook, want er zat nog een tweede snor te zingen. De snor broedt weliswaar in Nederland. Maar hij overwintert tot diep in Afrika aan toe. Ghana, Mali, Tjaat, nou in dat soort landen. Nou, dan ben je echt een end van huis. Maar de vraag is de snor hier nou thuis? Of is hij in Afrika thuis? Wat is het thuisadres van de snor? Nou ja, voor mij is dat nu het Kraaiennest in De Lier. Waar trouwens nog veel meer te zien valt. Maar dat laat ik je later deze week zien.